Zit er een goede laat, maar ik... Oh, that'll be salt, won't it? That'll be salt. Kennis dat de goeie red ons bij de lagole. Oh, wil ik open? Ik open is, hè. Oh, Dat is een zo'n prale, hoiag. oh, Dat is een gul de prale. Dagen kist, dat is een gul dus de feiten gaan staan slijten. Jullie ons maar lager leggen. Ja. Oh, dat doe je de meid hebben we gedaan. Genel gen maag, mannen, les Oh, je. nee, begin mag. Dan zeg je dan heel hoor je. Nee. Oh, dat is een bal schär, won't je? Dat is een bal schär. En dan koeien dat we maag, mooi. Hanela, goed. Maar weer maar om eens, we maken we 4. Oh, bier. Oh, hurry, daar is een aragon. Hurry, daar is een aragon. Zees bier koei gol maag. Oh, wie? Weer niet is kouwel. Bi, dat is een testeel bi, Hansje bi. Een keer. Een vriendin. De strage. De straatje moet je naast. Ram Gieros na Slezen Jew. Een bier. Oh wee. Gier as kan chance. Dat is wel moet je. Dat gaat ook geen talbonus. Tien talo bonus. Dan ik bonus als saasten. Dan gaan we maar een vlaar gent rijden redden. Hallo. Hallo mannen. Wat hier leggen met gewoon. Oh wee. Dat misschien kan spieren. De straatje maar laten willen bieren. Wel hè? Hey. Wat vond je er wel? Genelle geholke zo te vast die brouwen zo dat te gal. Hey. Dat gift om eerst bij dat maar laten willen. Bij ook gewoon hier. Wel hè? Oh, als de mij kraalde wel jerby in de smellen. Als hem, van Jan. Maar laten het wel smellen. Wel? Hey. De raam zeggen als bij ram zeggen, leed je? Goed zo? De raam zeggen. Raam zeg als bij ram zeggen. Goil fastie. Wat is dat moet je? Hé, raam Joe. Kjou na lijn pienjach, na lai ons bij ram zeggen. Hey. Kent dat wat grijs na Sjaan lijn. Sjaan erin. Als men voort ledden jou er een olk. En bij. En bij is een voort nieuws. Wat is dat? Een pot. Maar het schaag. Hey, oh, dan moest dat aan jou scheden. Wat is dat? Ja, de goeie hart. Goeie voorstel. Hey. Maar het polygieer zegt het. Oh, de volle de kiesdag is Poliella, de geil stoel de station. Jorian, de raam jou scheden. Wat is dat? Hey. Vind ik ben hier ook overzien. Oh, ons de goeie wal. Hey. Van station is Njalbin, is Njeren, is de goeie bal elle. Moet ik? De goeie bal me geet. En dan rijdt Dolio terug naar Tjerichen. Dat moet je. En dan ons mannen lommachen hebben. Oh, genel, ons de goeie bal. Hey. En daarnaast, hey, ik train een olk. Hey, nodig. Gebie met vader niet sterren wissen vleden nou on is voor die bien erisch kaleis. Holly ben je goed.
Sy'n da. A wan fi ddau, fi oed y lalig. A wel, yn oed a naw. I'll give you a little sign. Ai, o wan, don't be nobody. Die cat nish, die elus, die gull. Wel, mae'n meddwl eich sgil am dres. O sgil y Christ, y jarw. Geen boven ruggeton. O sgil y Christ. Of skille Christ. Ie. As eich nad collegium, o sgil am dres. As yn mi bea, gwrdd eich blignwr, sgil am dres. As eich yn goldus jobi. As yn tref am i, wel, gwrdd eich am jig, na ryfa, mwsen, Rwy'n mi gol son legenda ma cerd, son gaw. As ma mi goba as gaw son o rydgwys 3 feet bleeding, basically. Olem of the land. As Ryshan os Yobi. As es nicht sam je a gol me eich as ta me bea os pan la o la coragan. The father was the Corachan. Hey. Sian ta me bea nicht. Will we a shedden son father? O sam je o san nicht. Nen jig wigen. Nenjeg. Nen jig wigen. Oh, the Jaru. Ken we me? That's Vawa Galen Goban, yes? O be, o me kilnach glanboe. Oh, Vawa Ganya shedden. Me kilnach. Be. That's Jin Robert Gowan, yes? Harom is kilnach, van Gillen. Oh, na Gillian. Hey. Van 3 Gillen. That's Vawa Goban and Mullen a shedden, yes? As van jet gober mullen. As is prison cheli jol me hin. Oh, Vawa Frail and Curdy. Hey. As is een chit back. Een chit to Surbies. As een chit was Surbi to span la. As de lichtling niet meer komen laan, schakels van laan is. Come on. Say, Foddy. Soms heb ik zeer veel. Als hoogzig, Nish. niet. Oh, Chanelu fi father van kid, Nish. Gaan heel veel vaders en kind, kan misschien niet meer heten een kind. Oh, Wat B. dan? Maar wesu gol, gorish, Nish, be you cat, son and feed, one ya? Kan misschien niet meer heten een kind. Soms heb ik lelijk voor school. Oh, lady of horse, say. And el manna, Polly, gorish you hidden me get, nether. Gaan heel dat doe je maar wonen. Polly mag gol me giet meer om onze lijn hek. En een nen jet blauw. Well, En een nen niet dan heb en een twee van mij hek. Gol me giet. all your soul. Dat doe je wel zo. Our first Jerry Jawolio. Well, zijn nice voor je, zijn nice. En dan zijn jullie geven een man trailer bij ons verzonnen. Oh, Hanel. Hanel shin all you chit, eggen an tray as Habima Jolio Gol eggen an tray. En Rwysiweg yn sgoel o sgil Andres tre fasiweg.
Hará was kunnen zeggen. Wel, maar met eigenlijk een polygelle niet ken je. Maar laat me uit, hará me uit scheepblieden en met het poets gelanceerd. Jurby? As row gold the score on Stubby. Nee. En we gaan scholen dus. Door een schier Jurby. Door Sjan Donje wat grij. Dan Vede. Dan Kelly. Oh, the Jarrow. Nee, als wat zij Chaba Klobberg. The Calf Club Beggar. Nee. Als we zeggen, als we pagina post hebben gesmaakt, we zeggen, stort moer als kipberger. Kip the Jarrow. Als verder rood geno kerach we kon kip erre. Trail Rick Garu got a sheden. Sjan van we kon smaakt erg lees. Een kip. And Kip. Daarom is als stogger feestjen. Wat men polymoer doen. Bij Jan de Holy Soort Jamandia. Dat de kielen tegen dollars tref ik wel nach. Als wat jij mag, als wat oorlog geven, zal je wel leidje, natuurlijk goed leidje, had je nog een schaag, dat grijp. Yeah. But we gaan feestjen, naar je school in alles, Jurby. Oren. Als ik van Sjan, zijn oorlog, de golden As when you gold doesn't school no hidden. Then we go to school. Wat meisje doen, wat de water. Nee, we doen het eens en kaas erbij. And Calf. Nee. Als we dan zien, dan porach pipa de woon. En een verder kit. Quite one for Ella and Chet. Een verder wie saus nach. Niet? Okay. Dat was niet meer. En we zeggen altijd te doen hem. You heard it well. As Crane Ace bow trade and for Galen school. Oh, maar dit... Zij blieden me licht niet. Waarom me lijkt al grote stories hebben? Dan we gooi en zitten we chans liggen vijf trouwen. Try to hunt. Als we natuurlijk correct of een serie mee. En als we even smaken mee. Hey, come here, Tagal. We komen kijken, schegen en ballen als Glenn en Kerry is. Corndillen wat gouden lijkt een volunteer. Geen willen maar zijn. Veel lekkere curry. Nee, als we van deze toen je kei moet hebben. Dawa. Oh, we hebben toen je kei bij Kormalia drie man. Kort was je gen nekke treesjen. Huh? Kort was je gen nekke treesjen. Ken, kunt we me geen? Ja. Ah, we geen weg. Rauw? Als me wie. Wat jij doen ja? Wel, we geen een hele dag. Gaan we van hier. En toen hebben we veel een keer go. Rauw hugget. Ja, dat. Huh? Rauw hugget. Hadden we het te be go. Hadden we een polie begin dan treesjen wanneer hadden we weg, hadden we geen weg. Zo.
Romana Gowan Magiet. Huh? Romana Gowan Magiet tegen Treshen. Gillen? Gowan. Gowan? Nee, Romana Magiet de Tui. Well, 2 years old, and of course, Jay feed the like the jail, De Gowan. voluntarily. Ram Jowan. Hey, Nee. that's what all you go over Cleveland, which they're doing it, there's quite the shade on you, then you go over them. Oh. Was it all you? She ober Kraina Vella. But you know, cakes on this, you know, cleaning this. You know, and cleaning yarn this, and cakes yarn to the mach. As the whole of that Boroshan, when you, we only fight, Will you fight? but cakes get the 5 years. Van cleaning get the 5 years. Van cleaning. As the whole of that Mosan begin to fight. As that couldn't fight the same was that gentleman yarn. Cleaning this, chafing this, cleaning like this. How big, how mono and session this and chief son go and tell them. How go around us, how little be as a chief. Or all, you know, when tell us on the corn, prayer noon, turn up on how a red gold and cleaning us and chief. But Clay and Tallow, oh, it was 3 train or the bleeding. 3 trainers of the bleeding. Hey. So I don't think I guess, you know, all you want to do in yard and when your son Grover and Tallow was, and Grover and Hoyak and Chit was Albany. That's what Dylan Pete Quack. Karim Shen Mile, There was Moya and what Dylan on the Collier, Linears on the Kennewa Chatham. Yay. They cast more with that's what they're doing. Go David, some for fair, Alex on the Cora McGee, June, and there, there's a fellow like Gate and Travel. That's what's the living in Chitmark Hoyach. As the ram kabel on us na train Shen, yes. As Van Darwin, Jenna William, and Gleban, and Golagan, William Riggin, Coran, Son Legaro, Connor, William Riggin Mosan, Van Gao, Jenna. As Van Chirach and Chirchas, but Chirachen ridden only were all Gilnach. Huisman met Klauwen Kabel. But you know Klauwen when you Leel as Corridor Kabel. We kent het moeder was het Chedden Gauw. Als national kabel below bonus toe. Wat een kabel, brouw Gordon, yes. Marrow, half. Zij dat bonus olje was zoen. Bonus olje. Zij. Het koud wel gern zo'n krauwen kabel. Oh, en ik kan deze keer als keerpingen zo'n kon keerkabel met de kabel. En dan doe je koren
Eigenlijk leeuw en twee begint voor genoeg zo'n deeskillen als tjeepingen. Als we kwamen van loer, wie deeskillen als schiefhingen. Oké. Zijn bij zijn geden. Rauw Jan mannen. Hallo, op die mannen, hè. Wat zijn bij zijn geden? Zo'n raamblenten, rozen naar gilden. Dus tjeeskillen. Als de meer verder als tjeeskillen is. Maar dus in Balen de smoenig gaan. Ken twee sevare rauw goaltoyak de Hè? wabba. Ken twee sevare rauw gende kosh. Schacherflag. Holle Wall. Als wij een goberdos Hacherflag mee. Zo. Dat zou gern leefelen, het schachten. Dat blijft veel. Hallo, de smoejagen die leeft veel. Oei, kaber. Ojo gober. We mogen naar die zoon naar jou. Huh? We mogen rond naar jou als de lijn zijn. Mega? Mogen. Mega? Zee. Maar mega nog de goede skiën. Goeie skiën. Nee. Zo. Dat zou juist met dit mannen. Wat verder, jullie wat zeggen. Ben vijand. Ben in mega. Kut en hem jen. Ben vijand. Dan zei. Oké. Zet hem in gasten jen burger jen. Lady Fairday. Ladies fair, jen. Dat is de verder ons skille Christ. Maar Ramos gelijk. Oh, jen. Er vandaag. Waar ik dus tjene kwijt dus zou vandaag. Als we veel kaddag van enemer, kut van enemer. Morgen de bergen. Maar we zijn niet. We zijn ons mee bolden. Wat? We zijn ons mee bolden nach nou, morgen de bergen. Wie? Ons bolden. Wollen? Jen. Zijn we zijn? Als we morgen een trainee doen. Merken van mij. Jen. Nee, we kennen het vandaag niet. Wel? Nee. Dat zou wat gek mannen. Wat krijgt de goede vuisten van lijn zijn. Dan had ook ballen bij de krekkers. Ik ga meegen. Dat gaan mogen. Wat doe je krek, ik ga meegen? Het krijgt ja, gezellig. Zijn het eigen Piet. Bollen van de krek ja goed. Krijgt ja gewoon. Hey. Taai en bed. Als krijgt de goede vuisten dat millig voor je. Als we gaan ben, golden meegen en zei hem als wij ko heb aan de heers als is. Zo'n een vlees, zo'n skillen. Zou gaan dit door Stefan, is. Det De vond skillen ik. we even die. Zo. Zelf wanneer. Geen zelfs de juist wie keuken. Gaan ben dat er geen Simon daar. Dat krijgt die beer on. Of ik bij Beer de Glenboer. Zo. Schapbek. Bij veel schappen. Bij veel een stoel bij krek voor een labi. Zo wanneer. Nee. Zo mannen taai en oost me giet. Ik het reis hen. Wel, want hij was bollen bek, wil je moeders kennen, maar dat was. Twee met mijn pekje. Dat wat. Wat blieft een schaam slijten. Dan meer vaak aan het taaien. Nee.
Wel, krek koen, Wat wil je tijd toets naar wat? of wat raam get tijd toe. Hij wordt ook niet tijd toe, keren. Pijpjen. Dat zo. Wel, Jeroen was toelicht, mannen, wanneer? Hallo, me wel eens moeilijk toelichten, mannen. Instouwen skiel met kouwen tree. Hij Huh? sjoes instouwen skiel met kouwen tree. Hij sjoes de jizek dagen dulish. Oh. Zo'n kid tree. Oh, kolle dulig. Dan de gulish. Harishness lezen. Ja, wel, dan kun je krijgen een schuur als me in, we konden koshilletje en feilje en zo'n. Zo'n, er was een tegelmannetje en feil, dat was leentje. Had ik echt gedaan. Dat is een goldherrig sneeuw. Bij een heel erg sneeuw op de baai. Veel bonus van green hiel. Ja. Hij is een zeil zo'n kamer mooi. Als wij zijn vragen nodig we een bolen van zeggen lichten het bolweg. Waar merenjes, olbenjes, wetlammers, een wetnacht als een fellow, saasnacht. Als we Silberbrau mij oder van Gil, van Wien Gil. Als van Sjen Harrison in Golson durch. Als kein Träger en Raschen gestulicht. Oh, wij zijn durch, wij zijn zo durch. De machine, die jurig, nee. Maar schön leer vader. Hij is in Gol met die durch zo'n hamak. Dan zie je Golus Thai, Gillen begin, Jan Reit. Zo de general moderne. Reep aan. Als hij is in Gol met die zo'n hamak, dat ook helemaal saai in ons spiritual landje. Hallo. Hallo, mannen. En dat is wenn een jizek ginst dit ulen al nenem, het hieren, hieren als kelk. Wij. Oh, wij. Kissen nu chet pactus ons a. Als essens in Golma Gita Sturis van Uranagis, als essens Golden Raad dos Laksa. Als ook Pravanraad doen Lijntjen, heb ik dus raad van de chat van de Golden Mulachen Tijd. Als zit in Golden Cast of Laksa's, like another queen moor, ocean ball, and ball near, als restens en wij zijn goddelijke tijd. Als Römischken zie, als we zeggen, tegen voorgekomen tegen Merk van mij was Parouche, Robin Kroon. Als we zien, dat goes kistje was mij aan wie. Hij doen. Als je een coach. Wat chans lijkt bij Parouche. Parouche gaat rijden. Parouche wat wij. Ja, zo. Ja. En hele niet doen, nes. Als we zien hoor gewoon dat wat rij was, doe ik toch om zij. En Robben als een 3 kabel leggen. Als Panama en Moerdouwe dat het kiest en het touw. Ja. Geen kunt bekend zo never. Of die warm geld goal als de leen zijn wanneer. Oh, dat geld voor ons. Hoe doe ik ook, bro? Nee, als we konden een benje straatje, als volleybal de school mij, wordt het tot een bel
volvi vol nei vi kore chulde van molach als wat kole treba gende van molach a sei karen keu mooi molach hele weg unas la jan magitun molach van de kommer. Oh, wat deed je krijgen als een leien zijn? Oh, kinderbeet dan niet krijgen. Schul, Ulu? En treden en kinderen van monniken van vijf en molach leeg. Wat doe je kort je berucht als wat God ziet. Leeg als strakbok. Dat is treden en kinderen van vijf. Ja. Zeggen. Ik ken van chat, dat een kabel als mensen zoeken of soms zei de komaka tijden. Dat is geen leeg jaren. Geen van leeg helft. Oh, weet